Helaas hebben we nu wel het geval dat we geen kermis hebben in het dorp. De kermisattracties hebben het af laten weten, 3 weken van tevoren. Traditiegetrouw werd zondagmiddag de Winsense kermiskoers gereden. Deze niet officiële, maar wel o zo gezellige wielerkoers bestaat uit 2 classics, waarbij aan de eerste ook mountainbikers deelnemen. 3, 2, 1. Zoals de naam kermiskoers doet vermoeden, bestaat deze normaal gesproken ook uit een kermis. Helaas hebben we nu wel het geval dat we geen kermis hebben in het dorp. De kermisattracties hebben het af laten weten, 3 weken van tevoren. Helaas. Waarom? Men zegt dat ze niet voldoende kunnen verdienen in Winsen. Wij als Winsenaar vinden dat eigenlijk natuurlijk niet kunnen. We zijn natuurlijk al aan het lobbyen van dat er volgend jaar echt iets komt. Hè. Want het is voor de kinderen en voor de opgroeiende jeugd is natuurlijk een ontzettend gemis. Er is ook een petitie inmiddels gestart. Daar is al volgens mij, zover ik begrepen, 200 maal ondertekend. En ik hoop dat dat een effect gaat hebben, dat we volgend jaar weer gewoon een kermis hebben. En dat ook onze jeugd zich weer goed kan vermaken. Voor de kids misschien iets minder leuk, maar de fietsers hadden er niet minder plezier om. Geert, waarom deed je mee met de Winsense kermiskoers? Voor de gezelligheid. Wij doen puur voor de gezelligheid mee op de mountainbike met de dikke banden. Omdat ik het fietsen sowieso hartstikke leuk vind. En het evenement is natuurlijk in ons mooie Winsen. Ik ben gevraagd voor de Winsense kermiskoers. Omdat ik nog steeds prins ben van dit dorp. En de traditie is dat de prins meedoet met de Winsense kermiskoers. En heeft de prins ook een beetje goed getraind? Dat valt een klein beetje tegen. Ik kom net terug van vakantie. Dus 3 weken weg geweest en weinig fietsen aangeraakt. Ik heb gisterochtend nog even een ronde gefietst. En viel eigenlijk niet tegen. Dus ik heb hoge verwachtingen voor vandaag. Ja, gisteravond goed gedronken. We hebben goede training gehad. De wielerkoers wordt zondagavond afgesloten in de kermistent die er wel gewoon staat.